Het blijft voorlopig roegwaar. Joen, westenstwarm in het waardgebied. En dan hebben we uitzitters in Kreftzien, misschien in de Kreftolve. En op het Vestloon een hudde ontstwarmen gewien. Maar dan ik buien, stwarmbuien. Maar kon ze op hagel, tonger en tegenzwieren windstitten. Dus een waarschuwing voor het verkeer. Verder kon ze op skiën. En vannacht neemt de wind vlug al. Dan wordt hij matig, want vrij krachtig. Waardgebied nog krachtig of hut. En komt uit westelijke richting mooi. En dan wordt het ik droeg en klaren het op. Maar dat wordt net al te lang. Meneer van het westen uit, Rijn, lichte Rijn. En het wordt het de hele dag. Letter in de midden Rijn het stevig en krijgt dat Rijn wat een buiig karakter. De temperaturen, die is de monodag. Ik denk zomaar bij de 9 of de 10 graden heen. En een zuidwestenstorm in de maandtijd van een pad in de midden in het kust- en waardgebied. Maar dan draait die wind letter wat meer naar het westen en wordt dan nog altijd, stiert er nog altijd een westenstorm. Vooral in de joentijd en van een pad in de nacht. Misschien wel zwierenstorm in het waardgebied. En dan is er nog heel tijd die tegenzwieren windstitten en een waarschuwing voor het verkeer. Ja, en dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Vreed nog altijd een stormig waar. Buien letten we kans op hagel en tonger en windstitten. En in het weekend gaan we naar een temperatuur om bij de 5 of de 6 graden nu dag. De nachten worden kouder en kans op winterse buien, maar weer te sneeuw. Wie weet wordt het soms even wat wiet. Vooral in de joentijd en in de nacht. Maar kans op glijdens. We met de maan, maar weer even in het stormbaarsje.